hij is 3 weken dicht geweest. Nou, dat was een lange tour hoor. Ja, zeker. Ik ben blij dat hij weer open is. De koop in Eijem is verloren in een plus. Daarom weer er een feestelijke opening. Ik ben best pro de mensen komen op de. Nou ja, het eerste moment is altijd leuk, dus dat is wel familie, vrienden, maar ook hele goede, heel trouwe klanten die er heel vaak komen. Dus ik ben super tevreden. De eerste 200 klanten kregen een lekkere slagroomtaart. En er werkt een verlotting. De winnaar mocht 1 minuut gratis winkelen. Geweldig. Echt een leuke ervaring, noem maar op. Heeft wat mooie producten krijgen? Ja, zeker. Ook voor mijn honden en dergelijke. Nou, vlees. Nou, we gingen echt als tekeer. Voordat het zover wie, moest de winkel een skof dicht. Want er moest een soort gebeuren. Toen ze in het begin zijn dat ik 20 dagen dicht moest, toen zei ik, nou, dat gaan we sowieso net doen. Maar het is wel, snel ging gewoon net. Ik haal elke vrijdagmiddag kibbeling voor de bouwvakkers. Nou, ik moest dan van 40 man kibbeling halen. Want het is van de vlier is erna inkwam, alle techniek. Maar we gaan een heel nieuw koelingssysteem krijgen. Dat is op CO2, dat wordt weer naast ijzer. Ja, dat is een zanggrote operatie. Dat is gewoon een hele grote machine. Dus we hebben het wel echt nodig. En we hebben juist ook echt nog wel klauwen om het al in van te krijgen, maar het is wel goed kwam. Ja, dat is een complete metamorfose ten opzichte van de vorige. Ja, daar was je ook wel aan gewend, maar je ziet duidelijk verschil. Wel groter en mooier geworden dan wat het was. Ik zei net tegen Hendrik, ik zei, waar is onze plattegrond? Vorige keer hebben we een plattegrond en nou niet. Dus nou moet je echt overal zoeken. Nou is er genoeg personeel, daar gaat het niet om. Maar we komen vanmiddag weer. Het is een prachtige winkel hoor. Heel groot. Overzichtelijk. En alles dit mooi werd het in maat uiteindelijk. Het zoeken is makkelijk. Ik ben er een beetje karig afgekomen met, maar ja, wie is er niet groot mee geworden hè?